Minister, er zijn er twee berichten in die rondgaan over de toename van COVID, waar de ene toch wijst op ja, niet zo ernstig en een andere, ja, die praten over een ander variant die toch wel dodelijker zou zijn. Kunt u wat meer helderheid verschaffen, minister? Ja, dus er zijn verschillende berichten die rondgaan. Ik wil verwijzen naar het officiële persbericht van het ministerie van Volksgezondheid van gisteren, waar wij de updates van COVID-19 wereldwijd ook even aan de orde hebben gesteld. Alle andere berichten die rondgaan via social media, daar zijn wij niet verantwoordelijk voor. Voorzichtig zou ik willen zeggen dat het om fake berichten gaat. Er wordt een bepaalde hype gecreëerd in een bepaald artikel of in een bepaald appbericht over een variant. Laat me aangeven dat delen van dit bericht wij ons wel terug in kunnen vinden, maar dat varianten zijn ontstaan die dodelijker zijn dan alle andere, dat wil ik ontkrachten. De WHO is wat dat betreft erg duidelijk in hun laatste rapportage op 22 december. Online is dat document ook te halen, waar u kunt zien dat op dit moment er 5 varianten zijn die onder interesse zijn van de WHO. En die varianten zijn JN.1 is een van ze, waarvan die het meeste aandacht trekt. Weliswaar zien we ook een afname trend in de wereld voor deze variant. Dus het is wel een feit dat er nog steeds besmettingen zijn. Wereldwijd ook zien we ook een toename in december. In Suriname zien we ook een situatie van toegenomen griepgevallen, waarbij niet alleen COVID verantwoordelijk is, maar met name het influenzavirus. Influenza is het normale griepvirus, waarbij dit virus ook verantwoordelijk is voor het aantal griepgevallen. Dus reagerend op uw vraag, berichten die rondgaan via social media waarvan de bron niet bekend is, daar zal ik niet op ingaan. Daar zal ik ook geen geloof aan hechten. Wel wil ik verwijzen naar een officieel persbericht van het ministerie van Volksgezondheid van gisteren, dat was 9 januari. En er is een verwijs naar een WHO-artikel. En waar men dan praat over een zogenaamde XBB-variant. Ja, dus dat zeg ik, er zijn 5 varianten van interesse, variants of interest. Dat kunt u ook terugvinden op de WHO-website. Dat artikel wat rond het appbericht is eigenlijk een vrij vertaalde versie, maar met eigen interpretatie en additionele informatie van een artikel van de WHO van december. Dus als u de epidemiologische ontwikkelingen wil volgen, dan kunt u gewoon de WHO-website raadplegen, who.int, waarbij je daarop alle updates ziet van de wereld. En het is niet zo, wat als het zo zou zijn, meneer Ganesh en alle anderen, dan zou de WHO eerst goed beraad gaan en dan zou de WHO ons allemaal instrueren van luister, we gaan opnieuw terug naar de situatie van ernstige infecties. Maar dat is niet het geval. Is het nog niet dringend wat zou men niet voor zichzelf aan voorzorgsmaatregelen? Ja, dus de voorzorgsmaatregelen, ik ben blij dat u dat zegt, de voorzorgsmaatregelen zijn altijd in die preventieve sfeer, waarbij je nog steeds je goede handhygiëne in acht moet nemen als het nodig is, niet in drukte te gaan. Zoveel mogelijk als je ziek bent een mondkap opzetten, of als je in contact bent met zieken, dat je dat ook een mondkap opzet. Die dingen zijn allemaal nog steeds geldig. Toch? We moeten dat niet vergeten, we hebben dat ook nooit gezegd dat het niet meer moet. Het moet nog steeds. En uiteraard vaccineren is uiteraard de duurzame bescherming die je zelf kan bieden. Ja, minister, we praten over COVID, dan staat ook opgemerkt dat er sprake is van best wel een soort mosquitoplaag. Onder andere hebben we de medische setting, we praten over een collectie mosquito die actief moet zijn. Natuurlijk als we voor de vervelende situaties zoals dengue en malaria en ja. En ook in de binnen, tenminste in Paramaribo, in de kustplassen, praat men natuurlijk nog wel meer mosquito actief zijn. Kijk, we leven in een tropisch land, in een klimaat waarbij muggen geen onbekende aanwezigheid zijn, geen onbekend fenomeen zijn in Suriname. En je hebt nu en dan wat toename, de seizoenen spelen ook een rol. Maar de climate change moeten we niet onderschatten, de effecten daarvan. Dat hebben we gemerkt bij overstromingen, dat er broedplaatsen ontstaan, dat daardoor meer muggen toenemen. We hebben het gemerkt in Nikeri, met rijstvelden die lang braak liggen. We merken ook in Paramaribo en andere districten waar er heel veel broedplaatsen ontwikkeld zijn door mensen, dus humane oorzaken. We merken dat dat invloed heeft op de ontwikkeling, de levenscyclus van muggen.
Dus we moeten dat niet onderschatten. Waar het ministerie van Volksgezondheid zich zorgen over zal maken, is wanneer er een toename is van Aedes aegypti, van Anopheles. Dat zijn muggen die ziekten kunnen veroorzaken. Dus door een vector overgedragen. En dengue, malaria, dat zijn allemaal ziekten, Zika, chikungunya, die door een mug kunnen over. Maar niet alle muggen, laat me dat duidelijk zeggen, niet alle muggen zijn in staat om ziekten over te dragen. U hebt een naam genoemd Culex. Culex is de algemene mug die we kennen. Die komt overwegend voor. Die heeft geen enkele rol bij het overdragen van ziektes. Dus als Culex is het meer een discomfortabele situatie waarbij mensen gewoon last hebben van muggen. Maar ziekten worden overgedragen door specifieke muggen. En wij volgen de trend. U weet, een poosje terug was dengue. Dus de situatie aan het verergeren. We hebben daar ook de nodige inspecties gedaan, voorlichting gegeven, we hebben mensen geleerd, weet je, broedplaatsen, inderdaad, 33 wachtdistricten, nog moeten opruimen, we moeten massaal. Dus ik zeg, het ministerie van Volksgezondheid alleen gaat de muggenplaag niet kunnen bestrijden. We zijn in overleg met LVV en OW en Volksgezondheid openbaar groen om, weet je, weer campagnes te gaan doen van grof vuil, groot vuil, maar het begint thuis. Het begint thuis. Waarbij je bloedplaatsen zoveel mogelijk identificeert en opruimt. En je hoeft niet te wachten op de overheid, want een bloemenbak die buiten staat of een band die buiten staat op je erf, die kan je wel netjes onder de droge zetten. Als je toch niet kan weggooien. Maar laat het niet buiten waar er water op open plaatsvindt. Dus we zijn zelf een beetje verantwoordelijk voor het wel of niet hebben van een muggenplaag. En daar moeten we wel op gaan focussen. Dus die voorlichting, die inspecties, die gaan we weer oppakken. Aan de andere kant is BOG bezig de voorbereidingen te treffen om hun pompen gereed klaar te maken voor het geval er weer een toename is van dengue. Dan zullen we weer inkomen met de nodige maatregelen. Januari wordt er aandacht besteed aan baarmoederhalskanker. We weten nog in december 2022 maakte het ministerie best wel sloeg het ministerie alarm omdat het een zorgwekkende situatie was. De preventie moest opgewerkt worden, er moest samengewerkt worden met Stichting LOE. We zijn inmiddels een jaar verder, de minister heeft de preventie gewerkt het afgelopen jaar, want we zijn nu in de maand van baarmoederhalskanker. Kijk, wij hebben vanuit het beleid proberen wij vanuit kankerregistratie met goede statistieken voor kanker en andere zaken de situatie wat betreft kanker te beïnvloeden, onder controle te krijgen. Baarmoederhalskanker staat bekend als de silent killer, waarbij je eigenlijk langdurig geen klachten kan hebben, hoeft te hebben, voordat je in principe ziek wordt of ziekteverschijnselen vertoont. Maar nog steeds geldt dat wij werken aan kankerregistratie, een landelijk screeningsprogramma. We zijn bezig met de deskundigen om dat goed in place te hebben. Het gaat niet makkelijk, want ook de verzekeraars spelen een rol hierin. De overheid moet inkomen, er moet een richtig protocol zijn. En uiteraard de eindusers, dus de vrouwen in deze moeten ook de nodige motivatie-incentives krijgen om ook te gaan screenen proactief. Zoals we in het buitenland kennen de borstkankerprogramma's, de screening voor baarmoederhalskanker. Ook dat willen wij op een gegeven moment georganiseerd hebben in Suriname. Het is een traject. We doorlopen alle fasen hier. We zijn in overleg met de PAHO, die ons ook technisch ondersteunt, met Stichting LOE die de nodige ervaring heeft. Dus we komen daar wel, alleen het gaat nog niet zo makkelijk dat je 1, 2, 3 kan oplossen. Zijn de cijfers al binnen van het afgelopen jaar? We zullen dat moeten nagaan met de kankercommissie, met de MDO-commissie en anderen. Maar ik zal dat antwoord moeten meer verschuldigd blijven. Hoe staat het met de databank van het ministerie? Dat is vorig jaar was het gelanceerd, op natuurlijk huisartsen en specialisten. Hoe staat dat? Yes, dat is het IS4H systeem, Information Systems for Health. We gaan met de eerste lijn in 2024 gaat de officiële start van de digitalisering van de eerste lijn gezorgd. Dat betekent alle huisartsenklinieken in Suriname, inclusief RGD en medische zending, zullen over een elektronisch patiëntendossier beschikken. Het is een must, want het gaat geconnect zijn aan elkaar, waarbij alle huisartsen eigenlijk verplicht zijn vanuit de overheid om te digitaliseren. En dat wordt uiteindelijk aangesloten op een information exchange platform. En daarna kunnen we gaan naar laboratoria, apotheken en ziekenhuizen. Dus dat project loopt goed. Het is een IDB-funded programma. We zijn goed op weg. We hebben al vendors die systemen kunnen aanbieden. En we zijn in die fase waar we gaan certificeren. En dan kunnen de huisartsen in aanmerking komen. Ook daar zullen de huisartsen incentive krijgen vanuit de verzekeraar. Want voor de verzekeraar is het heel handig. Men gaat dus digitaal kunnen declareren. We willen uiteindelijk naar digitale verwijzingen, digitale recepten.
Dat loopt en dat is een traject, het is onderdeel van de digitale gezondheidsagenda tot 2026. Dus je moet ervan uitgaan dat in fase tot 2026 wordt er dat traject zullen komen. Enkele ziekenhuizen, minister, nog aanmerking komen voor apparatuur van dit is ingelijken, maar hoe je de ASM van de andere was. De scheenwerpers bestaan. Ja, de verdragsmiddelen we zijn goed op weg. We hebben al voor de radiologie al de facturen binnen. We hebben voor het Vlaams Hospitaal alle offertes binnen. We zijn bezig met de niersteenvergruizer de facturen binnen te krijgen. Het geld is ook al beschikbaar, dus alles wordt nu doorgeleid naar financiën, zodat we over kunnen gaan tot de bestelling en hopen binnen 4 maanden de zaken rond te hebben in het academisch ziekenhuis. Het gaat over het microbiologisch laboratorium, pathologisch laboratorium, de niersteenvergruizer. Het gaat over het radiodiagnostisch netwerk voor het hele land en radiologisch apparatuur, Vlaams Hospitaal en MM7 apparatuur. Dus we zijn daarmee bezig. Maar volgende week, gegarandeerd, is er een persconferentie van het ministerie van Volksgezondheid. Kunt u alle vragen stellen en we gaan daarop ingaan.